Eerder maakten ze een succesvol prentenboek over vastelavond. En nu hebben ze een nieuw onderwerp bij de kop gepakt. Een prentenboek over het OLS. En dan zijn ze voor je aangeschoven, Hanneke Droom, de schrijver, en Marco Jurissen, de illustrator. Hartelijk dank, welkom terug in het programma. Ik had het al even over het eerste prentenboek. Jullie hebben de smaak echt te pakken gekregen, blijkbaar. Ja, en de gemeente ook wel. Laten we dat niet vergeten, want zij zijn wederom de opdrachtgever van dit tweede prentenboek. Gemeente Roerdalen. Gemeente Roerdalen, ja zeker. Dus we waren blij dat we weer voor ze aan de slag mochten. We waren ook wel verrast, eerlijk gezegd. We dachten, dit blijft bij één uitgave. En dan blijkt er meteen achteraan de tweede al te mogen komen. Dus, leuk. Ja. Ja, we waren de eerste aan het presenteren aan de gemeenteraad. En opeens kwam er een amendement uit de hoge hoed van we willen een vervolg. Maar het is toch wel bijzonder natuurlijk dat de gemeente daar de beurs voor trekt. Ja, en dat begon allemaal in het kader van promotie van de Limburgse taal op kinderdagverblijven en BSO's. En dat bleek een dusdanig succes. In eerste instantie zou het ook alleen worden verspreid, dat eerste boekje dan op kinderdagverblijven en BSO's. Wij kwamen zelf met het idee om het dan ook aan bewoners, of aan wie het boekje wil kopen, aan te bieden. En dat was onverwacht succesvol. Maar deze aanleiding is totaal onverwacht. Want wie had verwacht dat Melik de zou halen? Ja, niemand. Ja, niemand. Nee, precies. Ja, dit is 1 keer in je leven. Ja. Dus dit komt natuurlijk prachtig samen nu natuurlijk. Ja, dat was natuurlijk ook het idee van de gemeente. Van hoe vaak komt het nou voor dat het OLS in jouw gemeente is? Daar willen we natuurlijk ook wel het maximale dan uit gaan halen. Ja, wat leuk. Ja. Het boek bestaat uit het verhaal van 2 hoofdpersonen die we kennen uit het vorige boekje. Ja. Zij gaan op avontuur en ze maken van allerlei dingen mee. En ondertussen komen ze allerlei karakters tegen, Hanneke. Ja, dat is eigenlijk een beetje inderdaad het plot. We moesten natuurlijk een verhaal verzinnen rondom het OLS. De vraag van de gemeente was van enerzijds, het is weer in een dialect geschreven om dat dialect spreken te stimuleren. En aan de andere kant willen ze ook natuurlijk kinderen meegeven van wat is nou een OLS, wat is nou een chaterie. Het cultureel erfgoed. Cultureel erfgoed, maar het moet geen geschiedenisboek worden, want de kinderen moeten het ook nog leuk vinden. Ja. Dus dat was wel een uitdaging. Ik denk dat het gelukt is. Kun je al iets verklappen van het verhaal? Want zit er bijvoorbeeld ook het kinder-OLS in? Nee, het kinder-OLS zit er niet in. We beginnen eigenlijk het verhaal met kinderen die verveeld langs de weg zitten te wachten op die optocht, want die komt maar niet. Hè? Want dat duurt in de ogen van kinderen wachten op iets. Ontzettend lang. Dat duurt ontzettend lang. Ja. Nou goed, en op een gegeven moment komt die optocht voorbij en ze worden helemaal enthousiast en ze vinden een stok op straat en ze zijn zelf ook aan het marcheren over de stoep en hebben eigenlijk niet in de gaten wat er allemaal voorbij komt. Ja. Onder andere 2 mensen van de schutterij van Melik met Dunham. Ja, dat missen ze. En op de achtergrond gebeurt er ook nog van alles. Ja, daar komt nog iemand voorbij gerend die op het einde van het boekje een hoofdrol krijgt. Oh, wat leuk. Dus dat gaan we niet verklappen. Ja. Nee, maar na die optocht gaan ze eigenlijk helemaal tevreden naar huis. Hebben een prachtige dag gehad. En dan maken we een sprongetje van een week, zoals dat in werkelijkheid ook is. Naar het kavelen, hè? Naar het kavelen. Dus dan luistert moeders naar de radio de hele dag. En dan horen ze iets op die radio. Gaan we dit verklappen? Of... Nou ja, je hoort natuurlijk je hoort de hele tijd die tune, hè? Ta, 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 als er weer iemand is afgevallen. Ja. En vervolgens zegt die presentator in zijn enthousiasme, en Wim gaat er vandoor met de num. Nou ja, en wij denken dan, oké, iemand gaat die winnen. Maar kinderen horen daar iets heel anders in. Totale paniek. Totale paniek, maar ze willen het oplossen. En dat gaan ze doen. Het wordt ook een spannend boek dus. Het is ook spannend. Ja, het is... Maar wat ik nu zo leuk vind, jij vertelt het Marco, gewoon jullie vullen elkaar heel goed aan. Maar Hanneke, jij bedenkt de tekst. Zie jij het dan al in beelden voor je? Ja, heel erg. Hanneke stuurde midden eind januari de tekst door. Goh, wat vind je hiervan? En ik was aan het lezen en ik had hem in 5 minuten een eerste keer gelezen. Je leest hem natuurlijk heel vaak. En ik zat te wachten op een antwoord, zo bibberend.
En ik heb meteen heel enthousiast teruggereageerd. Ja, dit is gewoon echt heel goed. En er zaten een paar mooie sublijntjes in. Dus je hebt je hoofdlijn. En er zaten nog een paar leuke onderhuidse knipoogjes in. En verwijzingen naar van alles en nog wat. Ook dingen waar je visueel wat mee kunt. Absoluut, ja. Want in het vorige boek heb je ook wat locaties uit de omgeving naar voren laten komen. Heb je dat nu weer gedaan? Ja, het OLS. Kijk, we hebben het eigenlijk zo proberen op te zetten dat je een boekje hebt over het OLS door de ogen van een kind. Ja, hoe beleeft een kind dat? Een kind dat niet per se bekend is met het OLS. Opgegroeid met de traditie. Ja, gewoon echt een eerste kennismaking met. Je zou dat volgend jaar ook zo weer kunnen uitgeven, dat boek. Alleen dit jaar is het extra speciaal, want je ziet in de achtergrond, zie je volop Melik. Je ziet de meulen, de kerk. Geschreven, het is een Meeliks dialect. Ja, nou ja, goed, dat was nog even een uitdaging. Maar we hebben in de uitzending ook Joyce. En Joyce heeft een oom uit Melik die heel goed is in het dialect. Kijk, dus die heeft... Ome Tim, die heeft de tekst voor mij nagekeken op het Meeliks. Dus daar zitten dan kleine verschillen in. Wat ik mij eigenlijk afvraag, hoe vertaal je nou zo'n gebeuren van een schutterij? Want het gaat toch om schieten en schietgeweren. Is het dan associatie met oorlog? Is dat in mijn volwassen ogen dan te ver gedacht? Of hoe gaan jullie dat onderbouwen? Is totaal niet aan de orde. Nee, die vraag hebben we eerder gekregen. En je wilt toch eigenlijk... dat boek is een wereld op zich, in die zin. En het is ook een verhaal dat zich alleen in die wereld afspeelt. Kinderen krijgen als ze naar het jeugdjournaal kijken al genoeg narigheid mee. Dus laat dit dan vooral het vieren van iets heel fantasierijks eigenlijk zijn. En wat jullie ook gedaan hebben, begrijp ik uit de verhalen, onder meer in de krant, is die rollen binnen een schutterij eigenlijk benoemen. Hè? De bieleman en wat er dan nog meer... dat was ook wel een opdracht eigenlijk. Hè? Ja, nou goed, we zijn in eerste instantie gaan samenzitten met vertegenwoordigers van alle schutterijen van Roerdalen om input te leveren. En we hebben ook gevraagd van, wat maakt nou de schutterswereld of het OLS zo bijzonder? En die zeiden de verbroedering en dat iedereen elkaar helpt en de gastvrijheid. En dat wilden we terug laten komen. Dus die kinderen die hebben een probleem. En eigenlijk allemaal die verschillende personen uit die schutterij, die gaan die kinderen helpen om tot de oplossing te komen. En die maken ze bewust van die waarde eigenlijk. Ja, en dan, dat ze dan meteen meekrijgen dat een marketenster een mandje heeft en wat er dan allemaal in zit. Dat gaat ongemerkt eigenlijk. Wie is de baas van de schutterij? De commandant. Ja, die zit er ook in. Wij weten er nu alles van. Ja, zeker. Nou, ik weet vooral hoe nauw het komt met alle details in uniformen en in gebruiken en in houdingen. Het is met een knipoog, maar wel heel serieus. Het is ontzettend serieus. Wat beschrijven jullie bijvoorbeeld ook, want dat vind ik altijd magisch bij zo'n OLS, een beoordeling van de koninginnen bijvoorbeeld. Van top tot teen moet het perfect kloppen. Wordt het dan ook een beetje beschreven of gaat dat ook te ver in detail? Niet in tekst, maar het wordt wel in zoverre zichtbaar gemaakt. Kijk, we hebben dus die schutterijen als feedback of als klankbord gehad. En dan krijg je ook gewoon keihard terug van die vogel, daar zit zo'n stokje aan en daar hou je hem aan vast. En dat moet in de rechterhand en niet in de linkerhand. Misschien onbewust, ik ben linkshandig, dus ik had hem in de linkerhand. Nee, dat kon echt niet. Want de linkerhand, daarmee heeft de schutterskoningin, die houdt ze op de arm van de koning. Maar de echte keuring zit er niet in. Nee, maar goed, de details komen dan wel naar voren. Je kunt ze dan zien. Absoluut. Zoals die vogel en eigenlijk de hele de heraldiek, zeg maar, eromheen, de hele symboliek die zichtbaar is, die zit er wel in, ja. Met het andere boek hebben jullie goed samengewerkt met de carnavalsverenigingen. In dit geval een beetje een parallel, denk ik, als het gaat om het leveren van inputs en ook het afzetten van het boek. Klopt dat? Dus dat je eigenlijk zegt, we komen niet alleen kennis ophalen, maar we willen het boek ook, dat het in de verkoop verspreid wordt binnen die doelgroepen. Ja, we gaan op het OLS-terrein zelf, de gemeente heeft een speciale geluksstand. Ik weet niet of dat precies helemaal de naam wordt, maar en daar zijn wij ook. En wij gaan dat ook voorlezen uit het boek en dan is het boek ook te krijgen dan tijdens het OLS. En uiteraard signeren we het dan. En misschien als er ruimte is, maak ik er nog een tekening bij. Oh, leuk. Wie weet. Dat is ook wel leuk voor kinderen om dan bij jullie te gaan kijken. Als ze naar het OLS gaan. Ja. En mensen kunnen dus nu ook al het boek bestellen. En dan kunnen ervoor kiezen om het te laten opsturen of het komen ophalen. En bij dat ophalen zijn wij ook. Dus dan
Ja, dat maakt het extra leuk. Handtekeningen. Ik vroeg me nog één ding af. Hè? Dus je hebt de carnaval eigenlijk, het OLS. Wat is het volgende precies? Wat voor Limburgs traditioneel ding zou je nog kunnen verwerken? Ideeën genoeg. Ja, echt serieus? Zijn we al mee bezig? Nou, kunnen we dit zeggen? Nou, er komt iets. Er komt iets aan. Nog in een andere gemeente. Toon en Mira komen daar niet in voor. Die zijn echt van Roerdalen. Laat dat duidelijk zijn. Maar ja, er komt weer een volgend boek aan. Okay. Ietsje minder snel dan dat dit zich heeft opgevolgd, dat wel. We willen echt iets meer ruimte inbouwen, ook in het maakproces. Maar er komt iets aan. Okay. Nou, leuk om te horen. Super gefeliciteerd met dit project in ieder geval. En heel erg leuk gedaan. Om natuurlijk ook de regio en het OLS in de spotlights te zetten. Ja. We volgen hem. Heel goed. Dank je. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond en OnkTime Roermond.